Joert hielde zeker de regel. Prijzig je de dag net voordat hij voorbij is. Goeien en welkom bij het Scootjesjournaal op de Lemsterdag. 2 keer zielt op de IJsselmar bij de Lemmer. Joert is echt de Lemsterdag. En wat een spanning, want elke nieuwe tocht vanzelfs, die douwe vissen van Grauw, die maakt het Joert even lekker auw. Maar hij die het net. Hoe dat al hier weer, dat zul je dadelijk zien het wedstrijdverslag. Maar vanzelfs analyseren we de boel even. En dat doen we met Anne Tjerkstra, Klaas Jansma en Gjalt de Jong. Maar er is meer in het Scootjesjournaal. We hebben muziek van When We Are Wild. En Tjipke, die had ik een nieuwe uitdaging. En dat heeft alles met scootjesziel te krijgen. En eerst Lemmer. Duitwa. Zonder bouwen op de brommen naar huis. Het is eindelijk weer eens heet. Dat het al veel te snel weer winter zal zijn, is iets dat ik graag vergeet. Wordt het Joert of wordt het Moon? Nou, ik even Joert. Dat is veel onafelijker, maar ja, we zullen het zien, hè. Maar in de hoek afdraaien, dan draaien heel, dan weten we wat meer. Wat een fenomenale startjes. Ja, die slagen geweldig. Alleen nog het nadeel is dat Johan het al een keer kennen op je televisie natuurlijk. Dus ik denk dat het de Joert wat drokker is. Radio is een romantische plaats. Met moeite hou ik me flink. En dat onder de zomer. En ja, ligt aan de zomer. Je hebt aardig wat bewaking aan boord. Ja, zeker. Heel veilig. Ja, dat zit je heel veilig. Ja. Maar ben je er alle dagen bij? Ja, alle dagen. Het is wel een vrouwenboord inderdaad. Oh, daar is een hele man. Je man staat achterop. Nou man, net bij de vrouwen zitten. Nee, dat ken je niet, hè. Wat dan? Dat moet je zien. We zitten hier al worden, ja. We moeten altijd bijpraten. Even al. Een kwartier Maar al. even bijpraten. We moeten even flink bijpraten. Zullen we gewoon hier net en dan hier op Nou, de We zullen saai is het zo wat. 14 dagen zullen we gewoon en dan hier weer net. Dan is het weer gebeurd. Wij zijn echt scootjevriend. Wij zijn scootjevriend. Ja. Ja, en Jan en ik, we zijn al je scootjevriend. Ja. Ja, dat is toch fantastisch dat dat scootjesziel een soort vreunskippen oplevert. Nou, ik ben een gastvreun met Klaas. Maar Klaas, even oer Joert. Hier staat dit nou toch dat het nog zo spannend wordt zo? Nee, en ik weet net, het is nou nog 2 natuurlijk. Maar we hebben natuurlijk wel een kampioenschap gehad, zeker de eerste weken, dat alles in de West komen kan. En dit jet er gewoon bij. Dus Grauw dacht, we zijn er al, maar ze zijn er net. Nee, maar hier staat het toch? Nou eerlijk zijn we. Ik dacht, ik hoop je dan. Ik hoop je dat er dan van zijn laatste dag wat komt. Ja, ik hier de vannacht, ik verdreemd. Ja, nou, 4 komt het bij mij nou eigenlijk net. Maar nee, ik vind het wel leuk dat het nou sageert aan mij. Het nou wel wat dichter bij me wezen mocht. Praten we dadelijk zo verder. Maar eerst het wedstrijdverslag met Ilke Lok. Je draaien nog maar even van die start zat iedereen inlei. Jouwre get vrij heug. Dan mat Grauw ik heug. Het is de tweede start al. Grauw leidt eigenlijk wat te heug. Leidt ik heuger als de jouwer. En daar komt Akkerem achterom en die begint ik heug. Die kop komt hem heug. En dan gaat de kont van Grauw weer hem heug. En dan gaat het Scott. En ja, en dan zitten ze op de startboord van... ja, je moet even beide weerom heren. Akkerem en Grauw. En ja, die doet er heel daarvoor. En dan noemen ze hem heug. En de rest die gaat terug. Nou, er zit de jouwer, er zit snits, er zit wat zijn. Er zit al die oren. Ja, die wat aan de letterkant. En ja, dan moeten die man weerom. Het is net oors Grauw en Akkerem. Nou, Akkerem is redder vrij gauw mij. Met een soort dipstart. Maar Grauw maakt er helemaal omheen. En die komt wat verder voort. En ja, dan binnen de illusies eigenlijk al voort. Omdat ze weten dat Snits wel een redelijk goede start hier. Laat ik het samen maar even voorzichtig zitten. Nou ja, hier gaat Grauw dan ik op wij. De start is dan die. En achter de oren dan Zuidwest ook die wie ik wat aan de letterkant. Maar ja, je komt er net goed voort vanzelf. Want die oren, ja, die willen al naar die heugse tonnen. En daar komen ze dan niet te laten. Hoe komt het daar? Komt de hele mannen van de Lemmer langs? Ja, die komt er van langs. Kan die dan op die draaien om mij die tonnen om. En in hoevieren komt Snits daar dichtbij. Want die leidt op het vinkentouw
zelf. Maar voorlopig is het de hele mannen en is het de Lemmer. En de Lemmer wil zo graag, want die wil in eigen plak winnen. Want dat ben ze zak grutskoppen skipper als hij dat aan de ene kant doet. En dan heeft hij hem op de schouder en was verspuizen. Maar voorlopig komt het te gerren met de hele mannen om die tonnen heen. En ja, dan stuit het de hele mannen even zelfs aan de boppenkant oerheen. Er komt Snits achterom en dan zit Huzem er al. Ja, dat ben een mooie man die wil even naar voren willen. Want Huzem ziet de laatste tien omraken goed. Maar ja, en dan moet Lemmer nog een beetje omheug om de tonnen. En dan leidt de hele mannen dus op kop. En daar komt Snits achterom en dan de rest van het verhaal. Want Akkerem die kan net goed bij die tonnen komen. En dan komen al die oren die stroezen daar oerheen. Dat zal voor Akkerem een dramatische beetje de wijze. Maar dat zie ik je nog wel even vertellen. Want wij gaan met de camera naar die man van Huzem die dat zo goed door, die op de vierde plek komen. En die man van Leeuwen die dat ik zo goed door. En die man van de Zuidwest ook die dat zo goed door. Hé, en daar zit Grauw pas. Grauw. Ja, hij komt toch weer wat naar voren. Dit van Jereveen los. Kan Jereveen en dan wat bijkomen. Maar hij zit wat in de achterhoede. Hij zit voorlopig op een achterjoggende positie. En het is te min om goed meidwaan te kennen. Op dat maar Snit zit dan wat achter. Het zou al hier nog best kennen. Maar dan moeten we maar eens even zien hoe dat komt. Dan en in het Vaderwiense rek. Dan denkt Grauw van we moeten maar even helemaal naar beneden. En dan zien te komen achter die oorman. Achter de hele mannen die het eerst om de toon komt. Achter Lemmer die daar achteraan komt. Achter Snits die daar achteraan komt. Want dan zou je wel graag willen dat je dan een beetje naar voren komen op dezelfde wijze. Zodat de hele mannen dat juist die. Maar voorlopig ben die Huzemers en die Leuters nog voor. En dan zijn we verder zien naar die man. Dan komt de Jouwer aan. Die denkt van nou waar kunnen wij dan wel achteraan. Dan komen de Langwadders eraan. Dan komt de Zuidwesthoeken eraan. En al ja, nog geen Grauw. Nog geen Grauw. Grauw komt amper naar voren in dit Vaderwiense rek. Sterker, ze moeten een remje om het leven, om een beetje goed om die tonnen komen te kennen. Want de oren die mat al jaar varrang jongeren. En dan had Grauw dus net hetzelfde bereiken kennen als juster wat de hele mannen die. De hele mannen die hier op wijzen in de tonnen, maar die het gevaar krijgt al van Snits. Want Snits is Lemmer intussen al voorbij. En die is op wij naar de hele mannen. Want die Snitsers die sjoggen ergens Grauw in de vierde verschijnen. En die denken van, die der bloed, dan hebben wij nog een kans op het kampioenschap. En dat willen we wel even versieren. En Douwe Snits laat het alles even vrolijk naar u. Zo van, dit komt wel goed, jongens. En dan wil ik even een ere hebben voor die Huzemers. Die dit seizoen geweldig zielen. In eens op tredje de plak stieren in het klassement. Dat hier ze helemaal net verzinnen. Maar hier komen ze als vierde om het tonnen. En ze zullen heulen die vierde bloed. Een fantastische prestatie die Huzemers dit hier leveren. En ik hoop dat ze nog heel veel heuger in het klassement komen. Want dat doen ze al hier misschien al op een voortreffelijke wijze. Dan zullen we even naar Akkerem. Want die willen wel graag een beetje bijkomen. Maar die komen er net bij. Maar het is om die tonnen al jaren draaien. Om het leven op de bakboord te skippen. Om er eens een beetje tussen te komen. En Akkerem dat beteert helemaal nergens. Het wil net met die man. Het tuig wil net op een of andere wijze. Het zeil wil net. Nou ja, dan kan je nergens meer aan te komen. Nou, dan ga je in het Vaderwien. Dan ga je Jennewaard en Grauw. Die gaan elkaar omheugen. En dan gaat Leeuwen ik bij. Dan denk je misschien had dat vertuten. Dat loeven. Maar eens even zien, dat helemaal geen vertuten. Die man komt gewoon onder Leeuwen te lonen. En daar komt Jennewaard onder en daar zit Jereveen onder. Maar je zit een eind achter de oren. De oren die zijn baas binnen in deze wedstrijd. Met Grauwse graag zitten we hier. Maar er komt Snits al voorbij de hele mannen. Hij had hem in de bossen op deze wijze. Hij is al aan hem voorbij gegaan. En die komt dan om de tonnen. Dan komt Lemmer er nog bij. Soer die er nog achterlangs en Huts te kennen. Ja, dan weet Douwe Snits ik dat te draaien. Maar Douwe Bernd Mink van de hele mannen die doet dat ik. Dat is even zien hoe het Lemmer daar dan Albert Visser bij komt bij zijn broer. Maar ik denk dat die beide orenman nog rond de zat. Ja, dat had ze. En dan komt Lemmer op het tweede plek. Maar weer een mooie strijd tussen die drie scootjes. Met de meesten verheerlijkt naar Schenkoen. Al wien ze wel wat vernuwen dat Grauw er net bij zit. Zuidwest ook door het dekgoed de laatste wedstrijd. Prima situatie van die man. Die komt achter Huzemoorn, vierde plekje. Keurig. En hier, ja, zitten zo'n 8 jongens zitten we daar. Grauw, Jereveen, Jennewaard, die komen op de tonnen. En die zitten elkaar te sturen. En ja, als je elkaar narrien, dan komen de oren verder voort. En dan kom je er zelf net meer bij. Nou, Grauw komt boven de tonnen, had geen enkel probleem. Daarachteraan zit Walsheim, die ontloopt hem een beetje aan de achterkant van de situatie. En die komt in de richting van die man. En die had ineens al Jereveen erachter. En dan werd er weer razend bleven met de beide broers.
Nou ja, dan gaat de ene maar rij en de andere maar net en die kent de krek achterlangs. En wij zien naar Snits. Wat staren gewoon een beetje uit erin. Hij had een ene situatie en dat is deze dat de krek van de lemmer langs. Maar ik weet niet hoeveel de lemmer naar beneden stuurt. Dat kon ik net goed zien. Maar hij had misschien broer Douwe wel een beetje gewield, Albert. Maar net al te vol om op het tweede plak te landen te komen. Want dat zou er wel heel graag wijzen willen. Eigenlijk wil ik wel eerste wijzen, maar dat zit er net helemaal. Dan draaien ze en dan zit lemmer erin die het achter het. En dan komt de hele man erachter. Hij kon net helemaal vloot houden met de man. En mooi uit je show het Snits dan toch weer omheug het even makkelijk omheug stuurt. En Sadbopper die tonnen komt, dus er eigenlijk draaien moest op de lemmer. En Grauw en Jennevoort. Ik ben aan het strijden op het leven. Plak zo'n 8 zit zo ongeveer in die buurt. Nee, ze willen jou er voorbij, dus best een plakje in de voorkant. Zij zo'n ben die man nou. En die beziek je maar naar voren te komen en die beziek je maar naar voren te komen. Maar ze zal last van bijvoorbeeld Langwaar. En ze krijgen last van wat zijn. Het zit al je deun bij elkaar. En dan kom je net goed vooruit. Want dan ga je last van hoor. Komt er jouw Rick nog bij. Prachtig vier bruine scootjes die daar je binnen. Maar zij winnen Joert de winnaar. En daar winnen ze heel blij mee. Want dan show je om en dan weet je deze situatie. Komt Grauw nog voor Jennewaard? Ja, Grauw bloed voor Jennewaard. Het scheelt net zo heel vol. Maar dit is de finish. Maar hij wordt zesde. En Jennewaard wordt zesde. En dan is het verschil tussen Douwe en Douwe 5,2. Show we mooi weer. Douwe en Douwe. Ja, spanning en sensatie. Even de uitslag van Joert op een rietje. Douwe Visser Snits wint. Dan de Lemmer, Drachten, de hele mannen Bindmink. En Huzum, hoera, vierde. Maar hebben we wel een protest. Het zin wat zijn dat ik weer waarom protesteerd heb. Daar is nog geen uitslag van. Dan krijgen we de Zuidwesthoeken, Grauw, Jennewaard, Langwaar, wat zijn we het nieuwende. Maar goed, dat protest, dat speelt dus nog. De Jouwer, Ljouwert, Drachten, het Jereveen en Akrum. Nou, ik zei het juist al, en Joert mag het wegzezen, die het net meer. Het klassement, Grauw, 29,6. Daarachter Snits, 34,8. En alles wat erachter komt, doet net meer mij om dat kampioenschap Jennewaard te lemmen. De hele mannen Langwaar en de Jouwer. En zakje we verder aan naar Ljouwert, Akrum, de Zuidwesthoeken, wat zijn, Drachten, Huzum op het redje in de plak. Maar ik daarvan zeggen we, ze kunnen nog opscoren naar boven. En het Jereveen is laatste en die bleven dat ik. Anne Tjerkstra. Dus is hier als analyticus. Ja. Maar dan ben ik bemanningslid bij Grauw, zeggen we. Dus ja, hoe spannend wie dat voor je, Joert? Ja, dat weer wel hectisch, maar wij willen wel graag winnen, ja. Krijg het juster. En jij Juster? En jij Juster. Ja, als maar altijd. Ik kan het altijd winnen. Nee, maar ben je hem dan te gretig? Of zit er dan toch al te volle spanning in die bulgen van al die stoere kerels? Nee, dat idee heb ik net. Wij heb ik al praten onderling van, wij zijn per wedstrijd bezig. Net met kampioenschap. En ja, dan dit scenario van Joert, maar die staat hier wij zelf ik net bedacht. Dat we hier net wonen. Nee, dus die Ierman vooral. Net met kampioenschap, want dat hij hem nou kampioen was. Dat hij hem met kampioenschap bezig was. In hem mooi in de beurt van Snitsblad. Ja. En geen centje pijn. En hij hem nou gewoon de vlaggen erin had. Dus hoe kan dat nou dat je dat dan zeggen? Net met kampioenschap bezig. Nou, in die zin dan zou het eigenlijk dat vissen vregen moeten. Hè? Ja, bijna nee, maar ik met opzag niks zo weer. Maar ik moet toch even waarom naar die start aan. Want zullen we er even niet zien, want er staat hier man ook te wiezen bij die start. Maar zou dat dan in de gaten houden? Nou, daar voorop probeer je er zo goed mogelijk naar die stad te gaan en te komen en te wezen. Nee, en dat slaagt het 5, 6 keer en als een dag Joert slaagt dat dus even net. Nee, maar weet je dat mis? Maar voor de eerlijkheid, dat zei ik al, de jouwer wie jij er, dus eruit maar. Mijn optiek al, ja. Wie jij er als een dat heb ik jongen, ja. Dus maar dan is het een fout van de wedstrijdcommissie. Weet wij de generale fout start, want draai je ervoor. Nou ja, ik had verwacht zelfs. Ja? Ja, maar ik dacht even misschien dat wie van mij het gevoel, ik denk van daarom had het misschien naar dien, maar dat kon ik net zien, want alleen hun roer, dat dus die jouwer, dus misschien krijgt wel later dus bolzerdwaasje die dipte met Rohennen, dus dat wie mijn eerste, maar ik denk dat maar er wel een heel eind erbij gaan. Maar als dat zo is, Anne, en je hem zegt dat, dan kun je toch protesteren, ik? Of...
Op dat moment denk ik net dat we ermee bezig zijn. Nee. Maar ik zie het voor op die opsteker. En op het moment van het schat gaan, hoe ik die onderste tonnen, starttonnen, net meer zien. Nee. Daar zit die oude voor. Nou, dan is dat duidelijk. Ja, dus dat wie in elk geval de jouwe Ja, nog. maar dat lid net led dat wij misschien wat te betekenen. Ja. Hetzelfde geval, ja. Te gretig, dan toch? Ja, als je resultaatschillen willen, dan moet je net achter in die stad beginnen. Zo simpel Zij is het. Ja. Dus je moet eens zien dat je vooron komt. Ja, Maar ja. uiteindelijk als die oren die twee vorige in de stad net hier dus, en wat, nou dat zie ik me al vrij goed je hem eruit kan winnen. Maar ik heb het gevoel dat na de eerste lijn je hem nog wel redelijk, maar na de tweede zakken we voor en de derde toen ja wist dat ik zenuwachtiger van. Uiteindelijk want het idee hier wel, want je wint wel elke keer wel knikker op een kant staat deun ziet niet meer op. Ja, dat wel, maar ik weet wel wat Douwe, wat Douwe mooi maakt erachterop en wat hij wil en dat van hem kan douwen. Die bloedt rustig en die weet wat er wil en de hek gewoon. Die had wel alle plakken waterwijzen, hoe deze starten weer er waterwijzen, hoe dat. Mooi Tammo en Ja. Douwe, die binnen, dat is een koppel, dat is een eenheid en die zegt daar wil wij starten, want En daar gaan ze starten. niet in. Maar En dan ons, gaan we- het ja. kan dus wijzen mooi dat je net kampioen wordt door een foute kar. En dat is dat je Jood zegt, Maar- wij gaan net voor het kampioenschap. En dat kan die de titel Nou, kosten. ik zeg het, hè. Wij gaan altijd voor het kampioenschap. Nee, maar dat dat zijn is het nee, maar dan moest het even net om elkaar halen. Oh. Wij proberen goed te starten en ik weet zeker dat wij morgen snits op zitten. Zou we- Dat we kenden, weet ik dat we morgen snits Net op zo. zitten. Aha, nou komen we dadelijk zo via. Zal we eens even naar de man zelf en naar je douwen en douwen. Ja. Mooie wedstrijd, hè? Ja, super. Ja, En eigenlijk dank je wel. wat bedoel je? Je hebt de spanningen weer ingebracht. Ja, sa. Ja. Ja, nou, hij zit er wel aardig voor. 4,2. Ja, precies. Ja? Ja, die pas je wel een beetje op het mooie. Maar Is dat de helling? het is niet theoretisch makkelijk te hellen, ja. Maar ja, en het is, ik krijg wat is voor waar, mooi natuurlijk. Stelligjes. Ja, nou, dat kan alle kanten uit. Het doel weer toch wel om het Jood te maken, toch? Ja, maar dat wil net zeggen dat dat altijd lukt. Hè? Dat is dus absoluut net lukt. Nee, maar wat ging er mis? Nou, de stad, wij lijn, ja, ik kon het net goed zeggen, maar misschien een meter op een lijn of zo. Wij prachtig plak. Maar ja, toen kwam het bordje 4 omheen. En dan ben je weer weer om, hè. Tweede ga je weer net super. Wij hier een hoop hand en verwachten eigenlijk op wat meer wien. Het waaide ik wat harder om een uur of 1 jaar of 2 uur. En ja, dan neemt het wat ouder en hij iets minder druk. Hij dan ik hield het in de kop van Blinder, nou maakt het net helemaal verschieten hier. Nou ja, je moet gewoon zielen van wat je wil bent en dat hebben we diend. We zijn toch weer van het zien naar Zijshield en Jenne Woord ziet hij zelf niet op de kont. Dus we hebben op zich net raar diend. Alleen nog net ziet hij het zo goed. En ook hier is toch dat vandaag even lekker sliepen koerst. Of misschien het feest ik niet. Dat hier wel heel noffelijk geweest, ja. Dus nee, dat jong betiert de bedbliksem en geen drank en mongen vellen voor. We hier nog een hele oorplan. En wat jij er al bij. En juist er hier en wij het feest en de willen, weet ik volle wat. En je moet me even slikken en dan gewoon maar weer verjitten, maar morgen weer een nieuwe wedstrijd. Doe ik eerst naar voren, hè? Wij gaan er volledig voor, ja. Ja, morgen, nou ja, het is net diepen, maar we hebben wel nog een liefst kansje op deze manier, dus we zullen het proberen. Je wordt hier in zijn drietje, nou dat werd een 4, soms 5. Ik geloof morgen een 2 of een drietje. En ja, we hebben lauwer iets meer wie, maar ik denk het net rekening mee houden, dus we doen het er wel mooi. Het is wel mooi voor het publiek, hè, Sa? Nou, voor het publiek is het prachtig natuurlijk. Die kan morgen in grote getalen komen en dan wordt het een allemachtig spannende wedstrijd, Bing Bang. Ja. Nou, dan krijg je niet weer als Joert, dan is het echt alles, maar. Ja, echt spannend, zei Douwe Visser van Grauwe Klaas. Doos zei dus dat ik hier wel wat meer spanning heb om. Nou ja, 5 punten. 5 punten vind ik van een hele soort. Want Ja. Grauw is gewoon heel goed. Het heeft een heel goed team. Het moet wel heel misgaan. En ik verbaas me dus inderdaad, anders zou ik dat een beetje trommen kan rennen. Maar ik verbaas me. Ik vind het wel mooi. Dat je zo onbevangen erin staat. Wil je vlak voor het kampioenschap staan. Ja. En net het al drie keer best. Ja. Dus het is een beetje zo dat je denkt, nou maar ik wil een beetje waar even wat verhoring in komen. Ja. En ik vind dat ze super zielig. Ik vind dat de Grauw hartstikke mooi Ja. bij van elkaar heeft. Maar hoe spannend wordt het nou morgen nog? Ja. Nee, ik denk dat het zeker nog wel spannend wordt. Ja, anders zei van wie zie je dan maar snits wel op. Ja. Maar ja, snits is die merkt zo vaak, merkt net en wist net waar te zitten en dan is het er. En ik denk dat ik wil voor hun, ik wil, du hast natuurlijk wel meerdere skippen op die lijnen, dus du kan een muziekje willen, maar Douwe die kan ik zo wel ergens, en voor snits kan ik zo wel ergens voordoen en Ja. ik denk van, maar die zieken, en dan vraag ik me dus af van, uiteindelijk,
ziekers dan naar die eigen wedstrijd. Ik denk van ja, dat denk alles ik is dan wel niet. mooi, maar... Je gaat toch van je eigen kracht uit. Dus je ziet je eigen koers. Wij binnen Jood, zaten we starten binnen, ben we van onze eigen kracht uitgegaan. En als dat slagen hier, dan gaan wij het eerste allemaal boven de tonnen komen. Maar het slagen net. Het slagen net. Nee. Nou, klaar. Maar even hoe mooi. Want dan zei ze van we zielen op snits. Ik denk dat wij mooi willen, dat is eigenlijk wel logisch. Waarom? Nou, wat wedstrijdzielen is dat er in de buurt blijft en dat ze hartstikke vlug. En als je in zijn buurt blijft, het heim goed krijgt, krijg je verdedigen je het zielen? Nou ja, je blijft erbij. En zij het eigenlijk meter is kampioen worden, wie 2004 denk ik, ja, of 2000, nou, in elk geval, zou je dan kampioen. Je blijft gewoon in de buurt, 4 punten verschil, dat is de volle. Maar dit beetje krachtverschil tussen, dus ik heb dan met de rare dingen gebeurd. Ja. Nee, dat zou niet gebeuren. Die start is morgen ik weer bepaald. Ja, maar elke wedstrijd in de buurt. Ja. Nou, dat zou gebeuren, denk ik. Ja. Dat zou er wel nou, en dan is de hoopje dat er een paar oren tussen trots zitten. Op een wat manoeuvre manier. Misschien krijg je hem een protestje, maar dan kan dat spannend. Oké, we praten dadelijk nog even verder over dit hele SKS-kampioenschap. Maar wij is muziek van Hille. When We Are Wild, hè? Daar bist al van. Zeker. Wat is het nummer van Spilest? Het is een heel mooi nummer. En dit Hot The Way. Oké, succes. Could fall in love with you tonight, but I'm trying to forget the last, and this is not the way. This is not the way to say I'm fine. We should be what love is supposed to be. But we didn't, and now we're too far gone. Between your sheets you'll find a note along the lines of bye, goodbye. Let it get you down, oh so down. Please, don't let me hold you down, oh so down. I could fall in love with you tonight, but I'm trying to forget the last. This is not the way. This is not the way to say we're fine. Oh, Ik word er gewoon super een beetje mankelijk van. Heb je dat net? Prachtig, echt. Brekber. Dankjewel. Ja. Werd dat de hudde werkelijk iets. Dit kampioenschap, die eerste weken, die wie fantastisch. Maar alle dagen een orenwinner. En dan die tweede weken, dan skift het toch. Waar zit dat hem in?
Waar jou het wet van deze treienzaakkundigen? Ik denk dat we dat Pieter Vreeën moeten, van Akram. Die had onder mijn starum had er voor online en dan zak ik er voort. Ja. En, ik kom er net weer bij. Nee, en hoe verklaren we dat? Ja, hier verklaar het tuig. Je ziet het morgen weer over tuigen, wat we begrepen hebben. Ja. Dus nou ja, anders zei ik al van wie hier wat hudder waar, wie hier uiteindelijk het tuig een beetje omstrappen op wat hudder wien. Nou ja, als het dan toch krijgt jusje zo is, ja wat doe je? Dat is wel de natuurelementen bepalen uiteindelijk wel. Ja. Maar door is denk ik dat bij Grauw denk ik de eerste week wie gewonnen en de tweede week is dan helemaal super. Nou, Jenne wordt was nog juist 1, 2 en 3. Nou, en 4 misschien en Huizen is dan nou even een beetje hoors. Maar dat is al jaren dat zo. Dit zijn echt super teams. De hele goede teamsport, de hele goede skipper, heel goed uitremt. En dat kost een heel soort moeite om ertussen te komen. Dat is juist een alcohol. Dus ik denk dat erin zit die man, zoals Grauw, die traint net in zijn hele volle sedanen. Nou, dan is dat eerst even ziekje. Hij het dan goed te plak, dan ben je haast onoverwinnelijk. Ja, ja. En dat dus eigenlijk verievelt die eerste week hier een beetje. Die verievelt je een beetje. Als je tenminste een beetje rustig gewoon in het begin. Ja. Ja, maar ik denk als Huzum staat ook hier staat er nou dood, ondanks dat er misschien wel in het klassement nog net heel hees zit. Maar als je ziet hoe die nevens vliegen hier en als die staat er ook hier, nou ja, dan gaat die Steven dik op wij naar echt wel hogere posities in het klassement. Ja, maar dat jij met de zoon dat zei dat weetweek had ze het schep in de macht hebben. Jij had ik die zoon wel jet bij zo'n laatste plak. Nou, dat jij het gewoon zo. Wat vond je het opvallendste dit kampioenschap ontnota aan? Ja, toch wel. Toch eigenlijk wel dat er dan een even uitrent, zoals Grauw, maar 4 overwinningen. En Snits die net zo super buiten joh aan, net zo superieur wie als vorige 3 jaren. En dat het wel opvallend is eigenlijk. Dat Snits die oefent het meeste van u zal ik. En die komt dan nou even krek een beetje te kwaad. Maar die staan wel tweede en die staan wel tweede vlak achter elkaar. Ja. Dus ze kunnen nog altijd eerste worden. Ze kunnen nog altijd eerste worden, ja. Maar ja, vergeet net, daar is wat gebeurd. Daar ben je dus een hele goede adviseur. Er even nou, er komt nog niet in. Dat maakt zijn plak wel wat ziek. Een hele belangrijke functies. Harry nou eens aan van Voordijk van Grauwau. Zet er een vastje in op. Dan maakt het absoluut wennen. Dat is gewoon dan moet dat toch weer... Dan... Oh, nee, dan. Is dat eerst wat drinken? Die rol moest net uitruwen met mij. Ik heb wel eens vaker gezegd, als dat in percentage uitrekent wat ik bijdraag, dan heeft het door een P0 naar achter komen. Dat ik net een beskier. Ja, je bent een ploegmannenkoor. Je bent een ploegmannenkoor en ik heb groot respect voor die jongens, die bemanning en die stapten zo op en het is fanatiek en ze weten wat ze aan elkaar hebben en we werken onderling deel op dat schip en we willen winnen. Daar heb ik gewoon groot respect voor. We hebben een hele goede skipper en een goede adviseur. En dat gooit je niet in pad en dat komt vooraan. En dan komt maar dat maakt de hartstikke goed klikken. En zoals mijn alcohol, dan moet het heel op mij beginnen. Dat moet op mij, dat doet het misschien wel 4 hier. Precies. Praten we dadelijk nog even verder, maar wij hebben natuurlijk eens held. Hij had 2 reisdagen gehad, us Tjipke. Maar goed, hij moest weer om de baak. Tjipke, us held, het 2 dagen reist gehad. Maar Joet moet er weer om de bak. En Joet doet hij echt wat met scootjesielen. Een nieuwe uitdaging voor uw Tjipke. Tjipke! Hoi. Ben je een beetje uit te resten? Ja, het waren rustdagen gewoon, dus het kan ook weer wat laaien, hè? Ja, en er is wat kritiek, hè? Ja, we hebben wat kritiek, ja. We dienen te meer met scootjesielen, dus nou ja, daar moet wat verandering in gebracht worden. Dat maar oors. Ja, dat maar oors. Ik weet iets over de fok-eisen of zo. Appelleren maar nog wel. Appellier. Dat weet ik niet, ik heb het niet verstaan. Nou, dan zie je we de echte zaakkundige. Nou, we zien even verder. Zullen we maar even. Hij wil heel graag. Ik zei, nou zou we een matje door de helemaal zetten, joh. Dus, ik ben er klaar voor. Ja. Bernard, ben je er klaar voor? Zet er maar aan. 3, 2, 1, go!
Laatste plaats, 34. 34 seconden. Bernard, heeft het ooit zo snel dingen? Nee, het is de eerste keer dat ik dit ben van papa. Heeft hij misschien de techniek in gezongen? Ja. Wat heb je de vakwerk? Ik heb de vakwerk. Nou, ik heb hem weer op 0 zetten, Tjipke. Ja, klaar voor? Ja. 3, 2, 1, go! Bliksem, 36! Verloren, man. Zwierwerk? Ja, zwierwerk. Ja, nou, eindelijk doen we wat met scootjes. Juist. Pappetje. Tjipke is en bleef een held, hè? Nee. Ja, zei ze. Tjipke bleef dus held. Morgen weer wat oors met scootjes, Tjipke. Maakt ze die maar vast. Kleer. Ja, dat zeil omheen. Zeil omheen? Dat is een stuk spidder. Volle zwedden. Oh, nou, zullen we eens even zien. Kun je dat bij hem? Oh, dat moet douwen vregen. Maar krijg ik er ook al wat hebben. Ja. Nou ja, morgen. We weten het al. Je zielen op Snits. Bij alle, hè? Ja, iedereen, hè? Ja, nou, iedereen zielt op Jim natuurlijk. Dat kan ik. Misschien zullen wij wel op snet. Ja. Wij zullen op snet. Op snet. Op Snits. Ja. Ja. Nou, ik doe het waarbriocht. Ik doe het waarbriocht. Anne, het hemd kan morgen aan, hè? Het wordt 26 graden. Ik is wel in de blede burg. Wien krijgt treien, net volle wien dus. En hij komt uit het zuidwesten. Kunnen we er wat mooi? Ja, maar net zo volle wien, hè? Nee, net zo volle. Nee. Hoe waard je? Ik wil toch voorspellingen. Wat wordt het morgen, Klaas? Snits of grauw? Ja, wat bent morgen de wedstrijd. En Snits die wordt treden, achter grauw. Zo denk ik het. En ik denk, zij zetten we krijgen mij zo'n sneaky, zo'n man bij de sprint, bij de Tour de France. Er hield iets wat achter en dan boem in één ging er voorbij. En dan pakken ze hem nog even. Ja, dat is het grauwste raar. Scenario. En dat gunt hij in de douwe door, ik bon. En binnen even met vlak bij elkaar. Ach ja. Geld? Nou, ik denk dat Albert van Lemmer een beetje dat gemiddelde zieken, dus die gaat er misschien wat tussenin varen. Ja, dan is het een mooi familiefeest. Ja. Nee, maar wat denk je? Waar wordt kampioen? Gewoon grauw? Oh, nee, maar grauw. Dat mag hem net ontkomen. En daar is hij eerst te goed voor. Ja. Dus hij kan gewoon normaal stabiel zielend. En deze man die wordt helemaal net zo zenuwachtig. Nee. Dus gewoon rustig ervoor. Nou, we zijn aan het eind van deze uitzending. Ik kan nog melden dat Huzum net opscoren zal in het klassement. Want zij hun protest verlenen. Wat verdoor. Ja, zij is het. Maar goed, morgen even zo goed een heel soort spanning morgen op de Snitsermarkt. Maar deze man voorop. Had die start maar goed, Gitane. Daar komt het op. Geen jonge bij het. Dus zij is het. En morgen ben wij er ik ben met het Scootjesjournaal. Graag ontmoeten op de Snitsermarkt. Spannend.